Het kan zijn dat je soms in foto's dingen wilt verbergen, sommige delen. En ik heb hier het Twitter-profiel van een persoon waarin dat we een paar delen gaan verbergen. Dus we zullen beginnen met deze persoon zijn naam en zijn e-mail te verbergen. En dat kunnen we doen door de selectietool te gebruiken en het deel dat we willen gaan verbergen te selecteren. Dus ik selecteer nu deze persoon zijn e-mail en ik druk op de delete-knop. En dan gebruik ik de vultool om het gebied op te vullen. En het is nu opgevuld met wit, maar stel dat ik dat in zwart wil doen, dan kan ik hieronder de kleuren wisselen. Dus de kleur die hier bovenaan staat, dat is de kleur dat je gaat gebruiken. Dus ik zal het nu opvullen met zwart. Voilà. En we kunnen hetzelfde doen met de persoon zijn naam en zijn Twitter-handle. Dus ik gebruik weer de selectietool. En ik selecteer de delen dat ik wil gaan verbergen. Ik druk op delete. En dan gebruik ik de vultool. Voilà. En nu zien die twee stukken gegevens er zwart uit. Een tweede manier om gegevens te verbergen is om ze te vervagen of te blurren. En hiervoor gaan we weer de selectietool gebruiken eerst. Om de gegevens te selecteren dat we willen gaan verbergen. En ik selecteer nu die persoon zijn gezicht. En dan ga ik naar filter, details en Gaussiaanse vervaging. En dan kun je instellen hoeveel dat je juist wilt gaan vervagen. En ik zet daarop het maximum. En dan zien we dat die persoon zijn gezicht nu vervaagd is. En die is nu minder herkenbaar. En hetzelfde kun je ook doen op tekst. Dus ik zal dus even doen op deze uittek hierboven. Filter, details, Gaussiaanse vervaging en ik zet op maximum en de tekst wordt vervaagd. En je kunt hem niet meer lezen.